Ja. Der oude liere Haneman. Der oude liere Haneman droeg door het veld op Hensbij aan. Der Weg ging tussen koor en weet. Het was zo stil, het was zo heet. Der liere stapte met der stek. Door in een haas, opeens toen kreeg hij een schrik. Door in een haas, en wat was dat? Toen in dat koren roesde jet. En op de weg, daar sting opeens het kuipke en de kleine Frans. Ze keken stom de lieren aan. En de liere Haneman, die was je nou zo paf wie die. En riep, Nanu, wat juft dat hier? Wat loopt hier zo kruts en kweer en trampelt weet en koren neer? Hier op de weg, niet in het veld, daar loopt erom, zolang wilt. En wenn jere Heske huid, kriegt euch in Hand vol zout en struit, en wenn ich op de hazen staat. En dan had dat Heske vat. Maar angst en dat wetterjoa is hazenwangen strang voorboor. Die twee, die keken zich eens aan, en dan de liere Haneman. Herr Lehrer, zei de kleine Frans, heem in het dorp, der lame lens, der euch zo in de donkelheid stil in zijn Heske brengen deed, der is zo al zo stief en oud, vangt die hazen ook met zout. Der oude liere Haneman droeg door het veld op Hensbij aan.